naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Die is Brico Lyrica Reactions. Ik is Geista Blackie Kroot. Welkom bij Brico Lyrica Reactions. Wat ons hier doen is, ons react op onze Afrikaans rap music. Ne? Afrikaans muziek. Niet hip-hoppie, Afrikaans rap. Dit is waarop ons react, ne? Welkom hier als je eerste keer is. Welkom terug als je al reeds was. Welcome back. Ons op pad naar 8500 subscribers toe. So baie dankie vir julle wat subscribe. As jy nog niet subscribe, please hit that subscribe button. Klik. Please, thank you. En los een comment en los een like. Zodat dit wat ik kan doen. You know, the algorithm can pick it up. So, thank you very much. Ik zie ook maar dat hij van die andere mensen zie het, ne? Excuse. Die andere mensen zie het. Jee, wat gaan aan, jongen, bro. Ja, dat zijn buttons. Owens, moet niet buttons roepen, oké. Moet niet tukkie. Kijk, like ik. Tala, bro. No, leave that ish. Please leave that ish, ne. Maar dank je voor jullie wat subscriben. Dat je highly appreciate. Jullie is part van mijn familie, die Brica en Brica Rita familie. Nou. Fam, ik zie aan elkaar voor jullie. Hier komen al die info, poppy info op. Die. Ik heb een show op Radio Eerste of 4. Nee, ik praat. Van al mijn 600 en iets reactions praat ik altijd van Radio Eerste of 4. Radio Eerste of 4 is een online radiostatie. Miljoenen mensen luisteren per dag naar Radio Eerste of 4. Dat is nummer 1 online radiostatie in die Kaap en die Westkaap. Radio Eerste of 4 is nummer 1 het komt bij online radio. Maar jelle, rappers! Zij stellen je belang om je muziek op je radio te horen. Ja, ze aan een broer wat nodig dag bij je. Ronzello is zijn naam. Shout-out Ronzello. Hij broer was baie happy toen hij hoorde zijn song op de radio gespeeld. Zo shout-out aan hij broer Ronzello. No? Met radio is je grotere reach als een reaction channel. Baie grotere reach. Meer mensen kunnen horen. Jij hoe fijn klinkt hij broer. Als hij broer ze wat komen op YouTube te komen kijken naar mij. Te luisteren naar mij op jouw song. Het gaat niet veel baat. Ik doe een reaction en geloof van mij. No? Zo, hier is al die informatie. Elke zaterdag. Vanaf 4 tot 1 uur ik een slot. Ik kan zeggen de noven. Dat is 1 week. Die next week. Requests. Je gaat een specifieke maandag. Maak ik een post op Facebook. Ga naar Geista Black. Op Facebook. Ga je zien als een post gemaakt. Waar ik zeg. Links in die chat. Dat is alles wat je moet doen. Dan post die link van die song. Wat zij wil ik moet spelen. Dat komende zaterdag. No? Ik kan net die eerste song spelen. Dat is 2 uur slot. Zo. Ik kan net die eerste 2 uur. Dat is alles wat eerste inkomt. Ik ga net die spelen. No? Baie dankie. No? Vandaag react ons op Jack Lim. Hier staat Drag Lim. Hieronder, ne? Kijk hieronder. Hieronder die artwork. Hier wil die naam staan. Ne? Hier wil die naam staan. Staan Drag Lim. Culture Gang. Featuring Various. Maar die track op die artwork staan Jack Lim Remix. Luda G en Culture Gang, ne? Featuring Various. Nou, ik weet Luda G heeft een song uitgebracht, Jack Lim featuring Wally G, maar die is nou die remix. Nou, ik kon niet bij die uitgekomen en ik heb het by the way geluisterd. Als ik een song geluisterd heb, als ik een song geluisterd heb, dan react ik op bij dingen wanneer ik het klaar gehoord. You know? So, Culture Gang en Various feature op Luda's song Jack Lim. Maar ik zie niet aan Drag Lim. No? Culture Gang is mijn favorite rapper. Ik zeg maar niet. Is mijn favorite rapper. Shut up! Het lijkt je serieus aan je, oké? Papi, sarat pa! Gooi van mij nog vanuit drink, als ik nou weer drop gaan het trend. Gooi mij nog vanuit drank. Hey, Luda! Gooi van mij nog vanuit drink, als ik nou weer drop gaan het trend. 100% ik kom om te winnen. Baby girl, tia, hou mijn phone op haar bel, ze we gang als voor een event. Stiegels en details, ik wil om het chick zin. Allemaal mijn tikkies, het zit lim. Allemaal mijn drums, ik stin. Oh ja, ik steen de drums, dat is song van Luda G en Mr. Moody, ne. Die drums is ik steen de drums, dat is zo'n track van Luda G. Gaan kijken, ik heb gereact op bij je, ne. Jack Lim is een sports apparel shop in die Kaap en Jack Limkes.
Maar die is nog net Jack Lim, ne? Allemaal met wat is Jack Lim? Pills, ik wil om het chick sint. Allemaal mijn tikkies het ziek lim. Nou, wat hier? Allemaal mijn drums ga ik stin. Zet weg ik blokken als een loepa draai alle op z'n kop. Ik het een magic stick tussen mijn bienen. Man, vraag je jou pizzie, als Jerry Potter. So jou girl weet ek het 'n magic stick hier, ne? Harry Potter is ek. Wat draai alle op z'n kop. Ik het een magic stick tussen mijn bienen. Man, vraag je jou pizzie, als Jerry Potter. Als laat in die aand en ik smaak en slijt op mij op. Zullen zien, is alles donker. Luda gevaarlijk, staat in die nacht op je op. Yo pizzie, als Jerry Potter. Als laat in die aand en ik smaak en slijt op mij op. Zullen zien, is alles donker. Ik was zo 14 toen ik begon rippen. Toen zie je Luda jou numbers donen. In mami, ik jammer. Ik zit in die straat en ik blijf nog een jongen. Lopen niet patten, nou wijs ik mijn wapen. Lopen niet patten, nou hou ik mijn warm. Mijn nieuwe bis lekker zo zij is van landen. Hol op ons. Die mensen nieuwe bislijst kan landen. Luda, hoe lekker London Beach. Hoe lekker London Beach. Die mensen in London, oké, mijn pa was 1 keer daar of 2, 3 keer in Engeland en London in. Hij heeft mij gezegd, alles lijkt bij je bleek. Als ik kijk, is ook Engelse mensen. Wacht, Luda! Zie je Luda jou numbers donen. In mami, ik jammer. Ik zit in die straat en ik blijf nog een jongen. Lopen niet patten, nou wijs ik mijn wapen. Lopen niet patten, nou hou ik mijn warm. Mijn nieuwe bis lekker zo zij is van landen. Hol op ons slags wat ik zet binnen die gannen. In het hang uit bij de rijt van die quantum. Als ik nog een toela bij jou biet, gaat ze aangaan. Als ik nog mijn biaat losmaken, gaat ze afgaan. En als ik... So, jouw beats gaat aangaan als ze mij zien. En als ik mijn piaat losmaak, dan gaat ze Ik bij de rijt van die quantum. Als ik nog een toela bij jou biet, gaat ze aangaan. Als ik nog mijn biaat losmaken, gaat ze afgaan. En als ik een toela bij jou blikken, gaat ik af zo. Als ze van mij draaien, gaat ze meet met die snapnose. Als ze mij gaat draaien, gaat ze meet met die wattoes. Dan zal ik nog een piek van jouw beats met mijn gunpose. Ja, zo. Mij draaien, gaat ze meet met die snapnose. Als ze mij gaat draaien, gaat ze meet met die wattoes. Dan zal ik nog een piek van jouw beats met mijn gunpose. En nou wipe ik aan nose, niet zoals Pablo. Als niet... Ja, heb ik aan nou, dus Pablo. Hij gaat ze meet met die wattoes, dan zal ik nog een piek van jouw beats met mijn gunpose. En nou wipe ik aan nose, niet zoals Pablo. Als niet Nike wat ik aan, niet zoals Ronaldo, ik heb de klommeren aan. Al twee Ronaldo was actually, ne? Nike mensen, ne? R9 Ronaldo, een van die niet kennen, Cristiano Ronaldo, ne? Dat is Nike mensen, nee. Beats met mijn gunpose. En nou wipe ik aan nose, niet zoals Pablo. Als niet Nike wat ik aan, niet zoals Ronaldo, ik heb de klommeren aan. Mijn vangen niet zoals Anso. 2019 was ik broke, wat ik stand nu. Die loot het mijn reden, ik was 7. Dan kan hij tijd wat ik staan, zijn mijn broer op die pavement. En fokkel om te ik ben in die huizen. Maar dag als ik op pad naar zo toe, is moe van de plane en als jou die... Kan zijn mijn broer op die pavement en fokkel om te ik ben in die huizen. Maar dag als ik op pad naar zo toe, is moe van de plane en als jou die net koud in de tuin, man. Als ze van mij toetsen, fokken, elke keer of friet af met die stainless. Al mijn broers lopen met die eisters. Zie jou IT tot ik frik, ik zie greatest. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Kijk ook. Ik is top 3, ik is allemaal zijn top 10. KG is nummer 1, bro. KG is nummer 1. Zie jou IT tot ik frik, ik zie greatest. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Ik hiel op zoals John Wick en ik zie mijn dogs die nog beats. Oké. Een allemaal zijn top 10. Ik hiel op zoals John Wick en ik zie mijn dogs die nog beats. Trek je op zoals long sleeves. Trek je op de long sleeve. Nee, KG, nee. Ik zie mijn dogs die nog beats. Trek je op zoals long sleeves en ik roep net diep zoals Son King. Kan me uit, hij gaat op. Vandaag gaat hij roept die uit die zie. Trek je op zoals long sleeves en ik roep net diep zoals Son King. Kan me uit, hij gaat opschiet, hij gaat morgen live, ik is on stream. Oké, hij is een ba. Live, on stream, ne? Hij is actually een ba. Diep zoals Son King. Zo'n king is dan zieke. Kan me uit, hij gaat opschiet, hij gaat morgen live, ik is on stream. Uit die tios is opzien en met mij niet die opschiet, hij gaat morgen live, ik is on stream. Uit die tios is opzien en met mij niet die al die opties. Ik wil beats zo stay key, als die camera's uit of sightsees. Oké. Take Keith is een producer, ne? Je ziet die man rijdt op de camera's, ne? Smile, ne? Cheese over die camera. Mij niet die al die opties.
Ek wil beats so stay keyed as die cameras uit ons sightsees. Ons bly move as no sleep as die posters uit ek gaat nou bleep. Ons bly move as no sleep as die posters uit ek gaat nou bleep. Gang, gooi my gou nog van hy drink as ek in die gang as spin ons aan na die event. Die hele se reeks in die bang, my honde sal wen, die invoices alles het tits. Ek is die hond met die elos akie in sy nek en hy haloop hy weg. Ek is die hond met die pen, as hoeveel sê aan hy bro, ek het alles gesien. Gooi my gou nog van hy drink, het alles gesien, as op met 'n toe in die persin. Ek is so lang al die sim, ek's lief vir die fans, my tikkies is alles van lim. One of one, tikkies is alles van lim. One of one, ek is die best. So One of one, ek is die best. Okay. Wat jy wat sê hy man? As een van my soort. ek is so lang al die sim, ek's lief vir die fans, my tikkies is alles van lim. One of one, ek is die best. So move wat sim, as ek al lok met sy tip. One of one, ek As jy gaan lok, dan moet jy tip. is alles van lim. One of one, ek is die best. So move wat sim, as ek al lok met sy tip. One of one, ek is die best. Nou so move wat sim, as ek al lok met sy tip. Ik heb mijn honden gespannen op je blok. Oors, geen je fokkie als oors. Of jullie whatever die. That's various die. Ik heb mijn honden gespannen op je blok. Oors, geen je fokkie als oors. Of jullie whatever die. Elke als dat die prisoners komen niet voor. Ik moet me niet demons aan honden alle ruk en slat. Je kan niet zo liever in die bloed, het spat niet. Yes so. Vreed. Me niet voor. Ik moet me niet demons aan honden alle ruk en slat. Je kan niet zo liever in die bloed, het spat niet. Opties op, alle weten van weer hele vat hebben de kop. De dak toe, zak. Op, stuur eens op. Je kan niet zo liever in die bloed, het spat niet. Opties op, alle weten van weer hele vat hebben de kop. De dak toe, zak. Riepen zijn kop als plaat van ons trappen. Kan ons niet stoppen, die top in ons tatsen. Zit, lim, alle niet badzen. Ik steun, kan het dakken. Die man was gerookt toen het die skreef. Stoppen die top in ons tatsen. Zit, lim, alle niet badzen. Ik steun, kan het dakken. Ze kak in, aan mijn was hart, baksteen. Hij zei weer, je kakkers van hartjes. Als een zak op het dak is goed vat in. Hij wordt een liever gevat. Check, Lem is in die bad zit. Huh? Maar je versus allemaal zo hard zoals baksteen. Als een hart, baksteen. Hij zei weer, je kakkers van hartjes. Als een zak op het dak is goed vat in. Zweer. Weer is geen ijs. Fight. Gooi mij nog een night drink. Nee. Kijk, het is mijn favorite. Shout out Luda G, various. Dat was een reaction op Kaalse, op Luda G featuring Kaalse Gang in various Jake Lim. Stay black.